Er ging geen dag voorbij of de eekhoorn was wel op stap. Hij liet zich 's ochtends uit de beukenboom naar beneden vallen op het mos, of soms van het puntje van een tak in de vijver op de rug van de libel die hem dan zwijgend naar de kamp bracht. Hij sloeg altijd de eerste beste weg in die voor zijn voeten kwam. Maar als hij een zijweg zag, dan sloeg hij die in. En als het hem lukte om de plannen voor die dag te vergeten, dan vergat hij ze. Zo was hij op een dag op weg naar de olifant die ging verhuizen en nog wat hulp nodig had, toen hij een kronkelig zandpad zag. Dat sloeg hij in. Er stond een bordje: weg naar de rand. Daar wil ik heen, dacht de eekhoorn. Maar tot zijn verdriet was er al spoedig weer een weg. Een zijweg die hij niet links kon laten liggen, hoe graag hij dat ook gewild had. Doodlopende weg stond op een bordje op de zijweg. Met grote tegenzin liep de eekhoorn langs deze weg, die al snel doodliep in een dik en doornig struikgewas. De eekhoorn haalde zijn huid open en worstelde langdurig met het struikgewas. Toen rolde hij in een greppel en sliep onder een deken van oude bladeren. Toen hij wakker werd, was het avond en kon hij weer gaan slapen. De volgende ochtend bereikte hij een weg die hem zonder omwegen of zijwegen naar het strand bracht. Daar lag een bootje gereed. De eekhoorn stapte aan boord en voer naar de horizon en vervolgens over de horizon langs kromme zeeën, door poorten in ijsbergen en over spiegelgladde watervlaktes naar steeds weer nieuwe horizonnen. Soms voer hij loodrecht naar beneden, langs de randen van reusachtige draaikolken, en soms vloog hij van top naar top over de toppen van witte golven. De zon werd steeds groter en groter, maar misschien werd ze niet groter, maar kwam die steeds dichterbij. Ten slotte werd de eekhoorn door een golf op de kust geworpen, waar hij avonturen beleefde, zo veel en zo wonderbaarlijk, dat hij er nog weken over vertelde toen hij kort daarna weer thuis was. Tot de mier en de egel, twee vrienden van hem, er genoeg van kregen en hem dat zeiden ook. En overal daar probeerde de eekhoorn nog een keer. Genoeg, gilde de mier.